up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayo kromo we wato wispo def ma masernang. Anyo sustra na se karif ko archi de prespartori. Sobu sowe baro di not go gomit soit us go gomit wes wispe def ma masernang. We kari kom. En we barko fidjopo odi. Tak mede kakayesi yere safe sa. Wana kofi jompo na verleng def go gomit para. Je verstaan. En mis doja nga bararut. Ja, maar kan behoorlijk zijn dat de bagati de ujara prespar yung so. Matide wat taktori. Maar voor subijing, maar bar ala des mo odi na trase de diaspora. Ala sana mam seita na trase we badong odi en we accident pa de banyi de sturu ko arki de prespar to de want tide wat taki omdat usibom aantal grappenmakers de bezig de legs maar uit. En hoe voor sana seita wat leg precies pas aan die. Ano zo maar zeggen. Asasande. Were no mi grandma. Ba wansane taki. Dus te wansane psawa ogri psa. Dat te mi maika oso da mi grandma bije sini. Mi yere wantori. If mi no take mi o dede lau lau. Ja, dat is zo. Ja. Ja. En if mi no take mi o siki lau lau. Ook toe. Dus asan mustaki. A mustaki. Mo wantori psa. Sam psa. Ja, tuurlijk. Jere no. NDP die bezig. Nou, onder oso nou nieuw grond. Dat is een assembleelid, de assembleelid. Ja. Continu. Leg wat aan uit. En yes, je legt dus maar uit wat Tori. Mevrouw me schreef af. Ik was maar in berekend dat ik naar dosmeis door arki. Want als man leg uit dat die regering voor ik bouwt is het ding. De man leen money. De man leen niet money. Alleen voor afvallen bij Libië. Dus eigenlijk alleen money voor Libië. Gezellig, dansie, geniet. Maar hij vergeet dat als schuld moest bijbakken. Dus tegen hoe dat door dat hij, mevrouw kan continu, de sarti in leggen volk uit. In leggen volk uit, eigenlijk voor niet te gaan konden. Omdat die hoe liep regering naar 4 miljard schuld Alibaba. So, maar dat no taku ete. Luku efi libi 4 miljard schuld tabaka. Ja. Taku taki no be abi. Fube luka volk. Ja. Fube ontwikkela volk. Ja. Fube traina volk. Fube lera volk van de muslibi. Van de budgeteer nanga ala de sandati. Ja. Ibe seta economie. Ja. Taku taku ongolo kumiti. Ja. I verstaan. Want met je een exempel, een voorbeeld. Tijdens de regering Venetiaan, daar had je de bankencrisis over heel grond tapu. Pensioen fonds zo zelf bij pardon. Je verstaan? Dan wan lok onder bidje onder bij op IMF je van Udo. Voor IMF bij je den. Dan IMF taki vanwege prudent beleid van regering Venetiaan Sarjo. Ja. Dat de giser na wan 200 miljoen. Dat dape masra misi kaba mekali. En de man is jong, God forbid. Dene kapayo mo. Dat mekali tak na leni. Venetiaan go lena monitor well na wan. Omdat de man be ube de sokrano ube teranga. En dat die famisi neng. Continu. Miscontino. Moest verterde e achterban nanga desmatak jere no. Du teka kondre abra uteke anga wan koos fu twee takte. En u scatter amoni want tante jeni takuno manya stabiliteit dus do scatter amoni. En baka do scatter amoni do go leni. Dat want taki geef het volk brood te spelen. Dus lukuno. If wan mana ogriman. Isabito. Dat die heb zijn hem voor eigenlijk je vrede toch. Maar dat hij praat iets zoeken zijn en lek tomo de sandaji. De ene vrede de ego teki toch. De ene sha ogrifa man. Dus na sandat demand is toe. Jimmy Tori. Ja, natuurlijk dat doe. Wat sadego lini, dat is de pakket praat. Je kan go dik 3 voor pakket. Maar dat piste dat die Chan no be de president. Nee, na abin assemblee. Dat be leg afvolk uit dat hier. Samesi sepsa. Nou, eigenlijk nog voorschot, we hebben hier tegen, dus we hebben hier Libië. We Libië geniet. We dansen, we geniet. Is dat beter toch? Nou, Jana fesi de da baka. Ja, toch, oser bij Spang. Ja. Dansen, herneti. Ja, 3. Koti scheel. Gevallen.
En Jan Beulek hoe uitageren. Dit is nou een probleem, want telema's gue, als schuld zou tambaka, en een grap, en je ziet nou zelfs dat toch? Ja, pa ja niet. Ja, pa desa niet. Hier ja, je abif pa man, en tijdens de verkiezing 2020, a president is dono, be taki. Ja. Taki hier no, a pa man die de man is liba baka. O abif pa en dat no erg ete. Want hij begrijpt taki, die odra ga kondere abara. Jongen, no, so lezi. De man poke si ni share no de. Dis na share no de. Ja. De man sa driai. Ja. Kabatu ba. Dus dat die. Jongen, de man tak go ba fu chima tum si biji wa chirara. Met hij. Jong. Dat dan 100%. Die odra over. De ne wakta ting. Atumu. Fu a inkomende regering fu go sete sa ni meke huiswerk. Ja. Isabi toch go takanga de tra partij fado worko sado do di sanga dati. Ja. Da huis over kop. Da regering nos dete. Da president anga de man fe mus gos don. Fu go mek wan bezuinigingsplan nga ala de san dat voor los de probleem op. Dat de banyi be eis anders land die man obo machis money. Volgens gezondheid bij fire. De potisman op een matje AKB, AOV, no waf dem op pensioen, zeg dat op een pai. Dus dat die. Ja, dus dat die. Maar miskoti no, je frigit desandis, no? Of je nyan frigit in nyan? Ik denk, ik val ik frigit. Kan dat die? Ik begrijp, ik go dat pe voor, ik val ik voor gek, toch? Na ora spotu. Na ora spotu, toch? Die sabi toch? Ja, toch? Daarmee dat ik, als je na val ik, guascoro, ano de ouro, ano de moro, a guascoro. Dus nog wel leg bepaalde maar uit de zaken. Oh, lapi, de moet ik nog zelf uit naar lautori. Want dat is je schuld. Je bent in het parlement. Want look no, desma disi, e berika taki, jere no, de tak over oude politiek. Weet, dit is na oude politiek, strikt desma disi halen. Dus dat is. Terwijl de regering is nog dan oude politiek zijn na progress. Ja. Isabito. Ja. Sa regering die ze doet. Nou, een revolutie aan de regering pleegt voor koerser naar uit de paiman. Ja. Ja? Ja. Dat niet. Ja. Maar na comedy die de mas make commit money, de scattering, bouw dijk, DC, dat, do. Isabi dat die kon je kon leggen uit. DC zogenaamd je verdedigingsregie. Dus dat maakt de machara president gakurtu. F.D. Doro. En miserf de kacha gakurtu. Dus dat die maar. Dat de uit. Kosuga de dorati wo mek arki on poku posi. Yo poku kom. Ja. Want desman. First 2010. Walof de no. Not de no bede. Nee. Not helemaal niet. Af de be wakai takis masani. Isabi top edisi. Maku arki on poku. Postbode. En dan ligt voor je recht wat ze bakken zijn. Postbode, ciao ambrifico. Dan een postbode, ciao ambrifico. Fadeo. Fade ya sade. Ete kimi tori pañana la ciudad. Fade ya sade. Ete kimi tori pañana porto. Fade ya sade. Ay fadego. Fade ya sade. Yanga ya no feati. Mana bumu isae bumu imeki mate. Yanga ya no feati. Mana bumu isae bumu imeki mate. Mino takia mi feati. Mino ori una feati. Mana bumu isae bumu imeki mate. Nanga yu. Yanga ya no feati. Mana bumu isae bumu imeki mate. Dana bongo ya que crena warabong. Dana bongo ya que crena warabong. Fadeo. Fade ya sade. Aite kimi tori pañana la ciudad. Fade ya sade. Aite kimi tori takina Amsterdam. Fade ya sade. Dana hip hip hip. Postbode ciao ambrifico. Dana postbode ciao ambrifico. Fadeo. Fade ya sade. Ete kimi tori takina Amsterdam. Fade ya sade.
take me to the Panyana Rotterdam. I love you Fade oh. Mianga no feati, mianga no feati, mana pumu isaye pumu ibeki mate. Mianga no feati, mana pumu isaye pumu ibeki mate. Mino ngori una feati, mino takia mi feati, mana pumu isaye pumu dati mek mate. Nagayu, nagaya no feati, mana pumu isaye pumu ibeki mate. Tana bongo ya que crena warabong, taki bongo ya que crena warabong, fadeo, fade ya sade, ay fadeo ba, fade ya sade, teki mi tori pañana putu fade ya sade, ino mutak mi tori na presi, ino mutak mi tori na presi, ino mutak mi tori na presi. Bika alasani mere Uno mutak mitori na presi Alasan weyere baka de postcode We was code Uno mutak mitori na presi Despayo wakay takis masani Bika alasani mere dana no igrimi libi na Rotterdam Ino mutak imisani na Amsterdam Ino mo igrimi libi na Den Haag Lagi pika alasani weyere Uno mutak mitori na presi Uno mutak mitori na presi Uno mutak mitori na presi Pika alasani weyere Inwa ko probecha be wase fesi na sumako enyo Pako eno, pako taso Pako eno O managa de Laila de be waka foto na suma geweldig no. Wako eno, wako tanso, wako eno, wako tanso. Dana in wako probecha be wase curly na suma ko eno. Wako eno, wako tanso, wako eno, wako tanso. Wako eno. Le chare go don't be make the yere. Wako eno. Bijis matak ano bet mi no man bet you, mata mi wan bet mi mo fofura man lafu. Pako tanso, pako eno, pako tanso. Pako eno, pako tanso, pako eno, pako tanso. Pako eno, pako tanso, pako eno. In wako probecha be wasen curly na suma geweldig no. Zo, dat doe je er poco. Dat want taki, dan moet je je hand in eigen boezem steken en zich afvragen taki. Sami bede, baka di mi furu sam kontrom. En dan nou ik, ja, money, en dan je hoort de porti was spotu. Ja. Je verstaan. Dan meku jere, a president serefi. Sa ei taki over asan samitaka fesi ada overdracht van regeringsmacht naar de Sanko Archen. Dus in dat traject van overleg hadden wij ons gefocust met de nieuwe coalitie om over te nemen 12 augustus. Alle protocollen die voorbereid werden, 12 augustus, dat was de regeertermijn van de vorige regering. Maar we werden verrast dat de vorige regering eerder wenste over te dragen. En uiteraard ga je dan discussiëren, vaststellen. En toen bleek dat er een issue was. Staatskas was leeg. Staatskas was leeg. En ik werd verrast door een telefoontje van de gewezen president van we hebben interventie van jullie nodig. En vroeg welke interventie? Ja, we hebben geen geld voor betalen van salaris. Maar wat moet jij doen? Je hebt geen rol te vervullen. Je bent incoming. Maar president, klopt het werkelijk dat de centrale bank echt leeg was? Zeg maar, wat voor interventie moeten we plegen? Of jullie in overleg kunnen gaan met de banken om voor de laatste keer geld te lenen voor salarissen. Toen bleek dat alle maanden ervoor
er geld geleend was om salarissen te betalen. Bij de commerciële banken. Ja, je kunt de banken vragen. En toen hebben de banken gezegd, no go. En toen zijn wij gaan praten als incoming government met de banken. En ze waren niet makkelijk naar ons. Gaat u eerst aangeven wat u gaat doen, hoe u gaat doen. Presenteer uw herstelplan, presenteer uw reformprogramma. We moesten dit allemaal in dat weekend gaan schrijven, presenteren en onderhandelen. De banken hebben het gestuurd naar IMF en IDB om te vragen voor goedkeuring. En toen dat weekend goedkeuring kwam, toen hebben ze nog beslist. Laatste keer, hier geld voor salarissen. Maand, welke maand? Juli met vakantiegeld. We hebben gedaan, maar er was geen geld. Leeg. Dat was cash. Cashflow van de staat. Zo, dat bagadu jering. Die sabito. En ataki, We gaan gewoon door. Hè. we go doro omdat asansa we do buano ogri we do. Nee. Die sabito. En we kisi yepi. En a yepi sa we chisi me kutaka tor di Ja. fosi. A yepi sa we chisi le fo we chisi om een container kom. Ja, waar 88 moest komen. Ja. Maar nu nog bij 21 komen. 21 kom. Uit En India. mi archa minister follow so sonde. Amanta ka keurens commissie keur ala desani. En desan keur goed. Ja. Isabito. Maar ja, bisma de setja bon. Etakwa lo sani lekismo ma fadonk moto uit bon. Want de natara sani do. Ja. Isabito. Asan sari is trist. Ja. Isabito. Fushita ki wan deel de di mino safa sot nemi muskar moro. Isabito. Ma wan deel de di en no vergesi na rasa haat jara. Iemand rekam. Na rasa haat de na tordati. Asanat no buhara. Ano bon seref Ja. serefi. Ja. Dus dat adjes de man fenwansani. Maar me vraag me eigen af de man descrite san. Tede ga woyo go baisan dene frede. Dus dat niet toch. Huh? Je moet begrijpen aan morgen. Tede go baisan na woyo dene frede. Tede mai go baisan na nyawenker dene frede. Huh? Ja. Dene frede. Kan je de access niet zien dat ik asan keur? Ah, kan de. Kan de Of de axima Ja. of ma ja. Akeur. Efa keur. Ja. Isabitok Ja. kanga de sandati. Ja. Efa no fisti. Maar die Lucas aan ik zei dat toch naar een ras eigenlijk. Dus je vraagt zich af, je kiest wat steun voor Kondre, Ja. wat aan PHP kiest steun. Nee, na Na kondre kondre kisa steun. A Kondre, ja maar die boenen Nederland, die boenen India, die boenen weet ik, alle de Kondre zo, de man tak oji wan steun. Alleen qua, samen begrijp ook toe, India die de militairen 5000 pak. pakken. Dat is om tak ono Takuno wanen. want am keur voorzien. Am keur fosi. Am keur voorzien. Am keur fosi wan tewe is oposani. Dus je begrijpt toch? Ja. Dus akkoordre wan yep you en you no one. Dus alleen pa ude no. Bepaalde sma in een bepaalde gebied na ben zo breed. Dat sabi. Ja. Da fachan dape president dat kere no. Mo yep no. Dat is maar dat meneer Chan dat kere no president Chan mi no mani. Nee toch? Ja mo yep toch? Aleka man. Da a ofi foro. Yera Ja, man ja. mino wana monim nego teka monim Wana. mata mona fachan. Dus de Na babawi babau. boevur tu kan pius no. Boevur. Kabama. Dus je kiest als steun. De amanda de CC heb je geschreven dat je alles aan vervallen de zijn op boom en maar even te gaan product dat Ja. de poten naam voor door van man de schrijven. Ja. Maar ik denk dat je Aneji. no, ik denk dat Hey, teke fe serefi. da Ta kurmaniri. en dan wil je bom. Maar ik bepaalde delen dat mij go se rondro voor. Amai go sere bay. Nog erbij, dus alle de wanati dus hoe se ram hoor ja verstaan. No make mancharo edegwe. En yere. Hoe doen? Den product moto fon de kondere nanga India na wanfu den biji kondere nanga biji ekonomia Ja. isabi tok Ja. pe Europa Amerikaan horrike nanga de man Ja. Ja. isabi tok Ja. dat de man de on en ano voedselpakketten wan de man ji soep dat korosi Ja. fafu binnenland Ja. pe de man chari faye karasani a strongtori Ja. de man yepi Ja. de man setni keri kon
Dan intak neem in wana stroom, want a stroom af India. Maar dat stroom die snobboom. A stroom die snobboom. No. Me ka truse tongo pot die of de kabel. Nee, er is ook zo. Ai. Maar jij maar zeggen, iemand op de katholiek zie, Ja. dat denk dat we met Samson, Ja. leg as aan uit, Me dat we ka op male, Jumaro want a jersey, dus Ja. nuku no. Ja. Ine want tak desani. No. Want dat yo yere yare di musu. Dus dat die. Daya disi. Daya dagu. Ja. Want ala desante mai teje mi. Ja. Maar mine spawn me weer een olie jacket. Ja. Dus te ita water kan tapai long fadong. Ja. Isabi toch. Ja, Dus ja. mine had mi edang apis dati. Ja. I verstaan. Ja. Maar a jersey asan disi eigenlijk mi grandma bokare na wan kunu. Na wan kunu en kunu ine pur kunu. Oké. E tang. Oké. Isabi toch. Ja. Na nga bumuiti na bejeng fayere. Oké. Maar ko Archie Cedric van Samson. Maya Parbu, een Surinamer van Hindustaanse komaf, zich aansluit bij de NPS, noemt niemand er een sell-out. Niemand bekritiseert dat ze een rasverrader is. Als iemand uit de groep Joyo Besari, een Surinamer van Javaanse komaf, zich aansluit bij ABOP, hoor je geen enkele Javaan hem een sell-out noemen. Het probleem is bij één groep. Eén groep Surinamers is van mening dat wanneer jij uit een bepaald ras komt, je je niet mag aansluiten bij een bepaalde partij. Alsof er een centraal zwart hersen ergens is dat voor alle zwarte mensen moet denken. En precies daar gaat het fout. Omdat wij moeten leren om elkaars politieke keuze te respecteren. Zo, dat doe je de Sandisi. Dat de Sandis ne nakugasi kwet. Nee, maar Samson aleti. Iya. Maar reality. Amaleti. Maar kan een voorbeeld toch? Iya man kan een voorbeeld. Maar dus dat de man al loba mara. Omdat hij mij tak do ware. Wees je midis don jaso. Para rot arti malu kumana na sasa pa yokro. Mi pacha mi kolekip chi poya lili doro. Isabito. Dan koler sap sumana yonistani. Suma yampanisi. Suma snesi. Ano snesi. Den du fosi. Desena snesi. Yonistani ala de mati. En mi pa be oroka stek ten follow search feste. Dan manten namo fo pasifunu. Le dor perwekto. Dan wayang panis mga wan Hindustani may wakti mi pa da de tri may re wa foto ala turbo. Sama ne belu kan oblaka. Nee, De man is namang. de master na man. Oké. En so de man be ga worko. En vanaf din en mi leef de man. Ti de na di me piti den forok tu. Ja. En mi hoop dat ik daar kan do dat ook toe. Isabi nogos don esek bon. Anga desan dat itak dan disum fadong. Dan dat mus fadong. De fa wan terwa biji duan sani. De trus futu je suti go na man fitwil. Anga desan dat i faman fadong. Ja, maar mas gambo. Te luku de mas. Des de man de hits op toch? De man de scripts aan gides ma. Ja. Laude ma chinso. Ja. Dan me vraag me zich af. A man de scrivi. Et tak Hindustani of dati. Isabi toch? Ja. Dat tama is siki. Tama echte siki. Tama gua atoso. Bueno. Dat wa kotak fasande. Do Hindustan arts. Was na ma arts on Hindustani arts. Dat pa beda no ma sechi. Tama ko luka ma. Den denk in a man de scrive. Ai. Otega artagere mino wanneer. Wat jou Hindustani. Omdat jou of omdat jou ma Japanese Ai. of omdat jou ma Jou easy eso. Ja. Dat a modega ma. Idenki. Am durf. Ook dat je mistel. Ago Fum wak no dede. Fum no dede. Bueno. We yere no. Ai. Maar dat me tegen dus ala de man dis. I denk de man de schrift de populau. Dati. Isabi toch. Dati. Ala ma wanga email mano wan dede. Dat ook toe. No mano wan dede ara. No. Dus faman don dape. Ai. Ama wanga email mano wan dede. Dus da ma bif accept. Ja. Ayepi dati. En omdat gado jide man dat a kennis. Anos ma se no fu no wani studer. Hey, tradi mi ga datara. Ja. En mi datara, na wan Hindustani datara. Ja. Na lezi doro. Mi huisarts. Ja. Ja? Na Hindustani dan. Ja. Oké. Dan mis krechi. Ai. Dim go na kamera. Uh-huh. Mi beurt doro. Ja. Dan si wan dungru dama. Don sea datara. Ja, ja. Weren e doctor skill. Ja, ja. Dan Ja. luku, bitak na leerling. E Ja. leri, stage, e Ja, waka. ja, ja. Maar de fasan dat kan. A kan toch? No, dat is een naam dat is. A tusser na man dat peto. Ja, toch?
Daarmee is hem tak nee, ja, en die staan niet meer nou leer fi. Mine lopen mee aan. Mine lopen mee aan Mine hij. wakti a dugro. Me wakta Maar doe ano de. Maar kan dat doen ruano de? Nee, dat bedoel. Bueno. Dat die. Ja. So, Mhm. de verstaan taki alibino kan go sodoro. Musgo doro. Jane take. Ja, wabif go doro. Ja. We moeten doorgaan. We moeten doorgaan. Sanda baka no mo. PAP bedoel ik. Sa PAP tak de mij doen. Sabi toch? En mi breedte naar mi pret. Mi loba partij. Daarom is stem die de man 2025 we poten baka. Abo? Big up Paru. Big up minister of openbare werken. Na de man pija. We zetten project. Ai, tu pute big up. Ja, is na big Euroko, oké? Thank you, press. We moeten doorgaan. We moeten doorgaan. Sanda baka no. So, we adoro doen go. Ja. Dat want taki na full speed zonder rem. Uroko sam. Worko samen. Ze namen Euroko sam. Ija samorigheid. Ja. Isabi to. Ja. Unom libilek krabu inu bai. Nee. Ita wai kringa lok tu ye hara terawan Nee. kombaka. Nee. Of ti shaman de hora ma spotu. Nee. Terwijl you libi seti de te amataki anom dumi want ino wani en libi seti. Nata. Ayer sanyara. Ano want Sa terasa. kambo, if you know Euroko sam, luku me luku, bepaalde man de reden PL-bus. Bepaalde dingen. Iya. Daarmee kost bepaalde sma toch? Iya. Maar tamare bus. Iya. Dama stop. Datra type sma. Ik kon naar bus en het is maar dat in om koto. Nee, ane taki. Het dat iemand wil betalen. Iya, wana monitor. Maar wat monitor? Bueno. Dus we moeten samen werken. We moeten samen verder. Hoe we hier ook samen kwamen. Na soma sargado seta sanikba. Da you samango fetanga gado worko. Dus dat. Isabito. Ja toch? Ja no Moses tak yo nak tinko boude boroko. Dat die. Isabito. Omdat is maar onhebbelijk disanga dati. Ja. Je verstaan. Mm. Opo baka fe toka atambung. Ja. Isabito tinko boude de. En me beji desma dis de do desandisi. Mek de lisa tinko boude. Mm. Isabito. Mm. Dat is a verstanza na grond tapu. Isabito. En te dek badati, want mina lom su boy, Ja. dat ik go beji oefening van berouw. Dat Je is verstaan. de Lisa Sanati. Ja. Beji. Ja. Dat nog schrijft nooit meer schrijft. Continu door schrijven. Wij moeten samenwerken. Dat dem schrijf ik. Eigenlijk kan we strafwerk om je Ja. Wij moeten samenwerken. Ja. Alla die de mek 50 regelen. Wij moeten samenwerken en Suriname opbouwen. Juist. Adekaba. Ja. Na strafwerk dat dem chisi. Mm. Ja. So, we arti maluku manana sasa ba yo koromo wala mala. De jongwan. Udorona kebafa program. We taki grantagi. Dat die bewa archi. Want dat prespari is belangrijk. Ja. Dat die archi. Want disi adjes comedy mano oras potu. Wano desma descrif oras potu sanji. Nee. We teji de waarheid. Altijd. Isabito. Uno, if one dito soro de we lipele uit de Ja. dressing. Ja. Isabito. En wansan mi grandma betaki. Teya wan dito soro. Kerbasi. Taki. Dito soro me dressi. Ja. Maar je ziet takrumaniri, mine dressi. Dus undisi e lipela dito soro uit. En dat we te kerbasi dat tapenje en dat dressing. Ja. Me kakobu. En dat de regering is doen. Nu na nga kondere. Dus daarom ete walisi we taki grantanji dat die bewa archi. En zijn om frigiti fu. Ino troan dito soro. Sani de. Trusiani na grond. Pranuan sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Deka tak ay minawa jaja saranamang. Minawa jaja saranamang. Isabi toch. Want is there. Mi pichi pepere. Mi pichi antrua. Juist. Mi kot klarun. Ja. I verstaan. Dan sap tak 3D grond to dek. 100%. Ja? Ja. Dan pichi want to exi dan me baka exi potasi. Ja. Mino yang no? Helemaal goed. So. Retaki grantani te wanteralisi. Ja, en heb je nog een namang, dat je niet trouwens tot die tapstraat ook toe. Dat je hoort, je kon de kring, en je hebt een regering, hoe die morgens uit, hoe zijn man, hoe kring, zou je trouwens tapstraat. Natuurlijk, je nog een namang, en wanneer het programma is, we rekenen naar het apu, lekse namang, dat je hoort, je kon de kring. Met apu grantangi, te wanteralisme.